Erik Wolsink, Pieter Albera en Mario de Haan. En dan gaan we naar de andere ploeg. De nummer 4, Marloes Vrieswijk. En zo zijn we de brilstand al kwijt. 1-0 LDODK, Marjolein Kroon. En de gelijkmaker uit het strafworp Malmo, Staven Uiter. Twee tegen 1, Betty Jansma. André Zwart brengt de stand op 3 tegen 1. Jurjen Bosma namens LDODK 4 tegen 1. En 4 tegen 2, Mandy Koelman. Lorraine Vissers 4-3. Intelligent gespeeld, Femke Faber, de 5 tegen 3. De 5 tegen 4 door Tess ten Pas. En deze strafworp van Friso Bode brengt de stand op 6 tegen 4 in het voordeel van LK. En het inprikkertje van Mark Boeren, 6 tegen 5. Mandy Koelman met de gelijkmaker. Zelf gecreëerd, prachtig afgemaakt. Mark Broeren, 7 tegen 8.
De toon is gezet voor de tweede helft. Mark Broeren, 7-9. De 7-10, Otto Fabius. En met haar derde brengt Mandy Koelman de stand op 7-11. En de vierde van Mark brengt de stand op 7-12. En met zijn tweede brengt Feiko de tweede de stand op 9-13. Marloes Vrieswijk. Jitse Dion. Betty Japma, 11-17. Mandy Koelman, 11-18. Volgen nu als rijpe appelen van de boom, Friso Bode, 12-18. De 12-19, Lorraine Vissers. De 12-21, Momo Stavenuiten. Dus blijft bij deze finale het 22-12 in het voordeel van de kampioen, Rowit.